Bot aanslaan. Ja, want bot aanslaan vooral vanwege? Nou, ik vind dat mijn goede naam is de krabben gooit en mijn integriteit is kon en dat heb ik het sfeer mee. Tuithof woe misstanden in de rie van Heerenveen aan de kaak stellen. Maar hij is ondien door de consequenties van zijn acties. Ja, ik heb natuurlijk niet voorzien dat er dan illegaal in mails gezocht wordt en dat er onze wethouder daarop geslachtofferd moet worden. Nou, als ik dat geweten had, dan had ik dat niet gedaan. Nee. Hartsuiker begreep net waarom burgemeester van der Swam de affaire Saheeg opspeelt en om zijn aantreden vregen had. Het wie helemaal geen rare en gevoelige informatie. Tegendeel. Ik moet gewoon met mijn eigen fractie, met het goed, hoe lezen kent en moet ik vrij wijze, onbespied. En moet ik gewoon op mijn gemak moet ik mijn werk van kennen. Dat de burgemeester opdracht joen had om in de interne mails van gemeentebestuurders te zien, vinden Hartsuiker en Tuithof er 4 bij terug. Nou, dat vind ik dat is ongehoord. Ik ken het. Er moest gewoon, als er iets zit, maar ik als wethouder, moest vrij en onbespied die werkdwang kennen. En ik weet wat ik wil of wat ik net dwang ken. Dat weet ik. Ik ren al 15 jaar mee. Het is natuurlijk een zeer amabele man die absoluut overal aanwezig is en voor de burgers absoluut fantastisch doet, zeer toegankelijk is. Alleen hij is wel de voorzitter van de raad en hij is wel de bestuurder. En als die zich al niet aan de procedures en de regels houdt, ja, en dan? Tuithof weet nog net of hij onjefte dwaas zal. Er wordt op het stuit nog naar Sjoen door onderzoeksbureau Bing. Of Bing gaat het oppakken en een diepgaand onderzoek doen. En als hun adviseren om niet daar aangifte te doen, doen we dat niet. Maar als ze er wel, dan gaan we uiteraard aangifte doen. Hartsuiker vindt onjefte van ondergeschikt belang. Hij is vooral onslijnd door de hele zaak. Het giet mij net om het beschadigen van mensen. Ik wil mezelf beschadigen. Daar wil ik eerst voor opkomen. Ik ben altijd in touw geweest, in spier geweest voor mensen. Nou wil ik deze week eens even om mezelf denken. Eens even zien hoe dat allemaal komt. En de grootste verliezer is Heerenveen. En dat doet me vreselijk zeer. Er zijn alleen maar verliezers. Ik vind het zo slim.